Schitterend waar en een soort internationale deelnemers met bijzondere ballonnen. Die combinatie zorgde ervoor dat het publiek juist er massaal naar de jouwer kwam. Ballonvaarders uit Brazilië, Engeland, België, Zweden en Duitsland gingen maar de meest opmerkelijke creaties de loft in. Al werd het voor de organisatie nog wel even spannend, want het veld dat de ballonnen opstiegen moesten, wie een kwartling nog in minder conditie. Kijk, we hebben een natte periode gehad voor de week van de ballonfeesten. Daar is veel regen op gevallen en de baan die is dusdanig dat het zegt van de drainage kan al die regen niet in één keer afvoeren. En daarvoor hebben wij vrijdag en zaterdag ongeveer 50.000 liter water afgevoerd. De ballonfeesten duren onder maar snijn. Verwachting is dat er tussen de 20.000 en 24.000 mensen op het evenement aankomen. Maar ik boeten de jouwer worden duizenden taskogels verwachten bij de kant van de Diekdel. Hoe hoog zitten we al? We zitten op 250 meter, of 250 voet. We hebben die tot rijden, dus rond de 75, 80 meter. Wat is er nou zo mooi aan deze ballonfeesten? Het hele schouwspel, hè? Zo volle ballon op je veld, zo volle mensen die enthousiast binnen. En dit is al voor de 27e keer, dus het moet altijd in terecht. Hè? En hoe binnen de omstandigheden deze keer? We zijn een hele mooie jongen, redelijk warm en wel redelijk sportieve wind van jongen. Ja. Dat ballonvaren net alleen nog mooi, maar ook spannend wezen kan, dat had dus cameraploeg ik ondervonden. Hou je vast. Oké. Hier en daar wiet nog een drege landing, maar alle deelnemers zijn uiteindelijk veilig weer onder groen kwamen. Waar het spektakel van dichtbij zien wil, van nieuw, geen ballon op een nijde loft in.